Goedenavond, welkom terug bij Z-Today. Gratis wifi voor de hele bevolking. Internettoegang als een grondrecht. En het hoogste aantal start-ups per hoofd van de bevolking. Nee, daar hebben we het niet over Silicon Valley, maar over Estland. Estland is een van de meest gedigitaliseerde landen ter wereld. Wat kan Nederland leren van de Esten die hun ICT-projecten wel op orde hebben? Vincent Evers, jij bent de afgelopen week in Estland geweest. Ja. Wat heb je daar gezien? Nou, we zijn op een fact-finding mission geweest. Want we waren een groep van 10 ondernemers. Onder andere Jan Baan, die we nog wel kennen. En die baalden zo hoe slecht het is dat we alleen maar rampen krijgen. En wij zijn daar gaan kijken. Nou, en dat land is sinds 1990 opnieuw herbouwd. Daar hadden ze niks. En ze hadden ook helemaal geen geld. En toen hebben ze daar een digitale overheid en een digitale infrastructuur gebouwd. En een digitale manier van leven die kent gewoon zijn gelijke niet in de wereld. We hebben jou gevraagd om 5 punten te identificeren waar wij in Nederland iets van de Esten kunnen leren. Op 5 kwam je uit met, of nummer 1 zo je wilt, met de identity. Iedereen is bekend op het internet. Ja, nou ze hadden geen geld toen ze zelfstandig werden. En ze hebben ze gezegd, we gaan het internet maar overal voor gebruiken. Maar dan moeten we wel weten wie wat is. Dus iedereen heeft een identity. Een digitale identity is een kaartje met een laser. En daarmee kun je bewijzen dat je bent degene die je bent. En die kaart, die is er zeg maar... hier zie je die kaart met zo'n kaartlezer. Daarmee kun je gewoon een hypotheek openen. Of je kunt bankbetalingen doen. Of je kunt je voertuig overschrijven. Of je kunt je kind zeg maar aanmelden. Alles wat je de overheid mee doen, kun je daarmee doen. Ook kun je elk contract ondertekenen. Dus nu, ze hebben daar geen papieren handtekeningen meer op papier. Als je iets moet tekenen, krijg je gewoon een Word-file. Je zegt, ik wil hem tekenen. Bam, geeft een pincode en dan heb je hem getekend. Stuur je naar jou, Karin. Jij zegt ook die pincode en jij. En dan heb je met z'n drieën het digitaal getekend. En iedereen. En dat werkt. En dat is wettelijk. En dat is wettelijk. En dat is gewoon 99,9% van de gebeurt het zo. Oké, iedereen wordt, ja? Dus is een soort DigiD-achtig iets dan? Maar dan DigiD wel werkend? DigiD is juist de meest afgrijzelijke vorm van... Die was lekker, slechte vorm. Maar je hebt gezien. Het is eigenlijk DigiD, maar dan werkend en dan 100 keer makkelijker en ook 100 keer krachtiger. Ja. Dus dat is wel echt... Identity, je kunt niet meer een hond zijn, terwijl je op het internet, je bent echt een mens en je hebt een naam. En dat kan iedereen ook verifiëren. Zo, een identity, DigiD, maar dan werkend en veel beter en veel krachtiger. Nummer 2... Is dat wat je hier hebt liggen trouwens? Nee, dat is de e-resident. Dat is inderdaad waar. Dus nummer 2 is van, nou, eerst hebben ze dat aan 2002 hebben ze het gegeven aan alle inwoners van Estonia. Maar in 2014, vorig jaar, zeiden ze van, wij geven ook zo'n identitykaart aan buitenlanders. Dus ik heb hier 2 kaarten. Als je eens even kijkt, dit kaartje, als je ziet van hoe dat is zeg maar de Nederlandse identiteitskaart. Wat kun je daarmee doen? Helemaal niks. Nou, ik heb ernaast nu een digitale kaart van Estonië gekregen. Dus ik ben een Estoniër. Ja? Dus ik kan hiermee met dit kaartje overal ter wereld kan ik contracten ondertekenen, bedrijven beginnen, hypotheken oversluiten. Ik kan gewoon volledig meedoen aan het leven in Estonië. En wat Estonië eigenlijk doet, die zegt van als jij een Indiër bent, je kunt dan naar online gaan. Dan kun je je gegevens invullen, je paspoort. Zij verifiëren of je echt bent wie je zegt dat je bent. Ze doen een background check. Je moet 1 keer naar de ambassade om je paspoort te verifiëren. En vanaf dat ogenblik heb jij een Europese digitale identiteit en kun jij overal zaken doen. In 2018 moet elk land in Europa dit voor elkaar hebben en ook uitwisselbaar zijn. Dan is dit mijn Estonian ID-kaart. Moet ik Nederland kunnen gebruiken om het te identificeren. Dat gaat Nederland nooit redden. Maar dat moet wel wettelijk gezien voor de dingen. Dus dat is zeg maar, dat kan ik nu doen. Oké, we gaan het tempo iets opvoeren. Nummer 3. We hebben in Nederland heel lang over gezoebad. Het digitale patiëntendossier bestaat in Estland. Ja, dus ja. Dat maakt natuurlijk een stuk makkelijker als je dat soort dingen hebt. Hetzelfde gewoon van, je kunt zelf online gaan en je eigen je healthcare systeem inzien. Dan kun je ook zeggen, dat en dat document wil ik verbergen. Ik kan zien welke dokter het ook ingezien heeft. Dus ik heb al volledige controle over die medische gegevens. En dan kun je gewoon gebruik maken en je kunt het ook delen. Default staat het aan, maar jij kunt het gewoon afsluiten. Laten we even kijken. Actually, Estonia has opt-out system. It means that by default all medical data in central database are open for all health service providers. By law, they have right to look my data only in case of treatment relationship. And as patient, I can close all my medical data or document by document. And also I can always monitor who and when have looked my data, and I can complain if I find that it's not correct.
Ja, Ja, je hebt heerlijk Engels. volledige controle, ja, dat vergeven we. Volledige controle over je eigen digitale patiëntendossier. Je kunt alles zelf inzien en zien wie wat heeft ingezien. Ja, en dat geldt niet alleen maar voor medical gegevens, maar ook gewoon voor ik kan ook zien of de politie heeft gekeken naar mijn identiteit. En of ze dat als een politieagent in Groningen dat heeft ingezien. Dan zeg ik, waarom heeft hij dat gedaan? Ik ben niet mee eens. En dan krijgt hij het op zijn sodemieter. Oké, nummer 4. Het onderwijs is compleet ingericht op een digitale samenleving. Ja, ze hebben dus het onderwijs heeft iedere klas heeft computers en tablets en vanaf 7 jaar is het een vrijwillig vak. De helft van de kinderen volgt dat ongeveer, dus dat is ook helemaal niet slecht. De ouders kunnen gewoon alles volgen wat hun kinderen op school doen. Eigenlijk zoals de Steve Jobs school, zoals wij dat zeg maar ook zo doen. Die trouwens vandaag tot top 13 gekozen is als beste scholen ter wereld. Meest innovatieve scholen ter wereld. Dus we hebben in Nederland ook wel wat, maar dat zijn er maar 20. Maar dat doen ze in Estonia met alle scholen. Oké, we gaan even kijken of wij in Nederland ook dat programmeren zouden moeten toepassen. Marielle Stoelinga's, universitair hoofddocent informatica aan de Universiteit Twente. Ten eerste is het heel belangrijk om de volgende generatie klaar te stomen voor nieuwe beroepen in de ICT. En programmeren is daar een essentieel onderdeel van. Om mensen daarvoor op te leiden is het belangrijk dat kinderen al heel vroeg beginnen met het leren programmeren. Er zijn tegenwoordig zoveel mooie en goede frameworks ontwikkeld waardoor kinderen heel eenvoudig kunnen leren programmeren. En bovendien vinden kinderen het hartstikke leuk om te programmeren, allerlei dingen te maken en te doen, dingen die meteen werken. Dus dat is heel erg aantrekkelijk. Kijk, dit heeft mijn zoon geprogrammeerd toen hij 8 was. Dus dit kunnen kinderen van 8 gewoon makkelijk in elkaar knutselen. En ik denk ook dat meestal juffen die dit soort dingen willen gaan doen, die denken vaak bij programmeren, oh dat is ingewikkeld, moeilijk, help, hoe moet dat? Maar met dit soort systemen kun je echt zo aan de gang. En basiskennis van ICT is echt niet ingewikkelder dan biologie of aardrijkskunde. Programmeren dus, ook bij ons op de lagere school. Punt 5, dat opviel in jouw reis naar Estland, waar je bent geweest. De kosten van ICT-projecten, die houden ze daar wel in de klauw? Nou, ze geven dus meer dan 100 keer minder uit aan ICT dan in Nederland. Dus wij geven meer dan 5 miljard uit. Zij geven daar 50 miljoen uit. En dat is per hoofd van de bevolking een factor 10 keer zo weinig. Vraag, wat kunnen we daar dan echt van leren? Want ik kan me voorstellen, zij hebben natuurlijk mazzel gehad. Zij konden in 92 vanaf scratch beginnen. Wij hebben natuurlijk allemaal een enorme legacy aan oude systemen. Ja. Maar wat kunnen wij daar nu concreet mee? Nou, dat gaan we dus bekijken. 18 november gaan in Finland gaat dit systeem ook adopteren. De manier van werken gaan zij adopteren. Dus die hebben ook een oud legacy systeem. Zijn ook een ontwikkelde samenleving. Dus die hebben goed gekeken naar Estonia en zeggen van, het kost hier veel te veel geld. Het gaat veel te vaak mis. Wij moeten het anders. En die hebben dat overgenomen. En wij kunnen daar op 18 november van leren. En daar ga ik zeker kijken. Want dat is belangrijk. Estland als voorbeeld. Dankjewel. Vincent Evers.